had er weer bij had. Die dikke. Hi. Mijn mascara is mooi. Doe eens normaal, Joyce. Hoe ga je lekker met buren? Doe eens normaal, het komt op YouTube hoor, dat vind ik niet leuk. Auw, mijn rug. Je rug. Dit filmpje wordt er toch lekker af gehad, dat weet ik wel zeker. Lekker geil is dit. Oh, I don't. Doei! Wat heeft iemand gedrukt? Hey. Natuurlijk hij die een spurt naar beneden heeft gemaakt, die staat hier weer. Komt je op YouTube? Wacht even, een paar seconden. Kom je op YouTube? Ja, er niet op staan springen. Staat handen. Ja. Ja, wacht, hij is nog bezig. Nou, dit komt er zo niet op, joh. Alleen als ik